En hoe ervaren jullie nu het werk? Want de zorg staat natuurlijk super onder druk. Is het extra spannend om naar je werk te gaan nu? Het werk is wel veranderd voor ons. Er zijn nu minder operaties die plaatsvinden. En eigenlijk zijn we nu meer voorbereidingen aan het treffen om coronapatiënten onder andere ook op te kunnen vangen in het ziekenhuis. Dus ja, ik denk dat je wel met een wat ander gevoel naar je werk gaat. Dat is tenminste mijn eigen gevoel daarover. Ja. En hebben jullie het gevoel dat er voldoende is voorbereid? Want we horen heel veel bijvoorbeeld over beschermingsmiddelen, tekorten aan mondkapjes, noem het maar op. Merken jullie daar al iets van in jullie dagelijkse werk of niet? Ja, klopt. Eigenlijk het hele ziekenhuis wordt geschoold. Ook hoe je de isolatiematerialen, zeg maar de schorttijd, mondkapje en de handschoenen, dan wat voor volgorde je dat aantrekt en hoe je het ook Ja. weer uittrekt. Dat is natuurlijk heel belangrijk. En verder worden wij geschoold voor extra beademing en zeg maar dat we eventueel patiënten zouden kunnen beademen. Ik denk dat dat de belangrijkste scholing is die we krijgen. Zoiets, ja. Dus daar Ja. hebben we zeker wel voorbereidingen getroffen. En is het voor jullie dan extra spannend dat je weet dat op een gegeven moment in alle ziekenhuizen in Nederland waarschijnlijk wel coronapatiënten moeten worden geholpen? Denk je dan ook na over je eigen gezondheid? Vind je dat risicovol of wat dan ook? Natuurlijk is dat spannend. Ja. Maar ja, we zijn wel echt goed aan het voorbereiden met het hele ziekenhuis. En het is natuurlijk wel belangrijk dat wij ook niet ziek worden, omdat wij voor de mensen moeten zorgen. Ja. Ja, maar ik denk dat de voorbereidingen wel voldoende zijn, hoop ik. Ja, en ik denk ook, er is natuurlijk heel nauw contact met infectiepreventie. En zij zijn echt continu bezig om te bekijken van hoe kunnen we niet alleen voor de patiënt zo veilig mogelijk houden, maar ook voor onze medewerkers. En Ja. daar wordt gewoon super goed over gecommuniceerd. En Nederland is gewoon heel goed in infectiepreventie. Dus dat moet eerlijk zeggen, dat geeft mij wel heel erg rust. Dat ik denk, ja, er wordt gewoon echt wel echt goed om onze veiligheid gedacht. Ja, het is ook wetende dat je tijdens de zorg van een patiënt goede bescherming hebt. Geeft wel rust. Ja. Precies. En van de week zagen we allemaal hele mooie initiatieven om zeg maar de waardering voor de zorgsector uit te spreken. Heb je daar iets van meegekregen? Ja, Zeker. zeker. Ja, ik was zelf aan het werk op dat moment, dus ik heb niet, zeg maar ik kreeg wel allemaal filmpjes ook van huisgenootjes doorgestuurd. Dat er voor ons op het balkon werd geklapt en dat er spandoeken en zo hangen. Daar hangt er nu ook eentje buiten bij de VU. En ja, dat vind ik wel echt heel Ja, bijzonder. super tof. Ja. Ja, Ja. het is wel echt kippenvel. Het Ah. is natuurlijk werk wat je. Kijk, deze situatie is natuurlijk wel bijzonder en uitzonderlijk, want gelukkig gebeurt het niet dagelijks. Maar het is wel gewoon bijzonder dat mensen zo meeleven. En hier dat er voor ons op het balkon werd geklapt en dat er spandoeken en zo hangen. Daar hangt er nu ook eentje buiten bij de VU. En ja, dat vind ik wel echt heel Ja, bijzonder. super tof. Ja. Ja, Ja. het is wel echt kippenvel.